hij neemt eindelijk op. Ik heb het hier 4 keer over gedaan. Maar hallo kijkers van FC Strange. Welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we deze super magical chest. Want als je ziet, we hebben 5000 gems om te openen. 5 motherfucking 1000 gems. We gaan 1 super magical chest openen. En laten we maar beginnen. 4600 gems. Het is heel erg veel. 6200 gold. Valkyrie. Battle Ram. Goblin Hut. Nu. Heel veel. Normale. Ja. Ja, we krijgen legendary. Let's go. En welke kaart is het? Ik kijk niet. En het is de Sparky. Ja. Het is een legendary. Maar. Ja. Het is in ieder geval een legendary. Daar ben ik al tevreden mee. Het is niet de beste legendary, maar ja, boeien, het is een legendary. Dit was de video, was een korte video, maar ja, ik hoop dat je genoten hebt en later.